Planet Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Maar natuurlijk moet ik wat zeggen, de achterstand, de infrastructuur, niet alleen infrastructuur, ook de investeringen bij het ministerie van OW zijn heel groot. En we zijn aardig ingeslagen om op alle vakgebieden wat te doen. We hebben zeker een goed voorbeeld gegeven door startsein te geven op verschillende gebieden, zowel binnen het ministerie. Dat loopt vrij goed, maar bijvoorbeeld een van de dingen die niet gelukt is in die 5 jaar zijn de nieuwe kantoren. Is niet gelukt. De aanpak van het staatsgebouw is ook niet gelukt. Het staatsbesluit is pas uit. Iets dat we nog hadden willen realiseren. En wat projecten betreft, denk ik dat we een heel goede opstart hebben gemaakt met veel issues die spelen in de samenleving. Ik denk dat het grootste verschil tussen het beleid dat nu gevoerd wordt is een beleid van iedereen heeft kansen, iedereen kan wat zeggen, iedereen krijgt alle informatie. En een tweede is, er wordt zeker geen populistische projecten uitgevoerd. Het is geen populistisch beleid. Het is beleid dat is voor de samenleving, voor de burger, voor de ontwikkeling van het land. Wat is het doel eigenlijk van de waterkant? Mensen rijden daarvoor willen ze vragen zich af, maar waar gaat dit naartoe? Wat aan de waterkant? Er wordt gewerkt naar, maar wat is nu precies het plan? Waar van de waterkant? Oh! Ja, nee, dat is het pure project. Daar ga ik geen antwoord kunnen geven. Het is een project dat uitgevoerd wordt door het ministerie van Onderwijs. Ja, minister, de afgelopen periode hebben we toch wel heel veel vragen gehad van mensen
van waarom was het nodig om de Bouterse Highway daar werkzaamheden te laten uitvoeren? Men vraagt zich af, van is dat geen weggegooid geld en hadden andere wegen geen prioriteit? Bijvoorbeeld Duitsburg. Nee, kijk, dat project wordt uitgevoerd binnen het budget dat toen beschikbaar was. Dus we betalen geen extra geld meer. Het zijn onderhoudswerkzaamheden die in het contract van de vorige aannemer zaten. Dus dat is goed om te begrijpen. We geven nu geen extra geld uit. Het is een verzakking en we maken gebruik van de garantiestelling. Want na de garantiestelling zou je wel moeten betalen. Dus dat is het voordeel. En we hebben geluisterd of we hebben gelezen. Bouterse Highways, die mensen willen ook propaganda maken, dus dan moet die weg ook veilig zijn. Hou rekening daarmee. Er is ook aan de politieke partij die propaganda voert. Ja, we hebben ook de voorzitter van de VHP gehoord, de heer Sisko Mandela, Ja. die aangeeft dat op de DNA-kandidatenlijst de namen van 2 ministers terug zullen komen, van mevrouw Matura en van minister Desai. U komt niet terug op een DNA-kandidatenlijst. Nee, ik heb me eigenlijk voorbereid voor het bestuur van het land. Dat is mijn ambitie. Ik heb inderdaad geen interesse voor het parlement, dat heb ik gedaan. Ik denk dat we de kans moeten geven aan een nieuwe generatie. We hebben afspraak in de partij dat na 2 termijnen wisseling moet komen. Als mensen zich niet daaraan houden, heb je een probleem. Dat zijn de afspraken die we hebben. Ik heb wel 1 termijn gedaan natuurlijk. Ik zou een 2e termijn kunnen doen, maar ik maak me ready voor bestuur van het land. Dat is een uitdaging. Dus we gaan ervan uit dat voor het parlement mensen zeker zullen stemmen voor de parlementariërs. Maar we gaan er ook vanuit dat de samenleving het beleid van de regering, waar ik in dus zit, volledig ondersteunt. En dat is naar aanleiding van de vraag van de vorige collega. De stelling dat er niets is gebeurd is niet waar. Er is inderdaad zoveel gebeurd aan projecten die we fysiek zien. Ik zeg altijd, het verschil tussen deze regering en vorige is, elke SRD en elke US-dollar kan ik u wijzen waar het is, maar iedereen ziet het ook waar het is. Bij de vorige regering moest ik vragen waar die 4 miljard US-dollar is gegaan. Je moet met een vergrootglas zoeken. En als je hebt gezocht, dan zie je dat het een fundering is geweest die ook failliet is geraakt. Dat is allemaal verloren geld. Het verschil is ook dat ik geen enkel project half laat. Zolang ik er ben of zit op die stoel, zal u zien dat de projecten helemaal opgeleverd worden. Dus dat is het grote verschil. En we gaan ervan uit dat die samenleving dat verschil ziet en dat ook positief stemt voor dat beleid. Ja, maar we weten, minister, dat politieke partijen key persons en mensen met ervaring plaatsen op hun lijsten, zodat dat een beetje stemmen kan trekken. Ik bedoel, hoe zit dat bij u? U zou geen stemmen meer kunnen? Nee, kijk, daar gaat het niet om. De lijst van de VHP is een lijst met genoeg keus. Of je er nou iemand bij zet of niet, ik bedoel, er zijn genoeg goede keuzes die men kan maken. Ruim 51 keuzes die je kan maken. Of je nou een 52 persoon of 53 zet of mee zet, dat maakt niet uit. Er zijn 2 dingen. Eén is, we gaan dit keer stemmen voor parlementariërs. Maar we gaan ook stemmen voor het regeringsbeleid. Let op, er is een groot verschil. We gaan voor 2 dingen stemmen. Een goed parlement en het regeringsbeleid, waar veel kritiek op is. Daar moeten we ook voor gaan stemmen. Voor welke politieke partij gaan we de graning geven voor het beleid dat gevoerd is door de regering. En die stem zou bijvoorbeeld kunnen gaan naar, ik zeg maar wat hoor, naar de president, want hij leidt het land. Zo zou je kunnen stemmen bijvoorbeeld, maar ook naar de minister. U zei daarnet dat dit land wil blijven dienen. Ja. Vanuit welke functie dan bijvoorbeeld? En die functie? Nee, alleen als minister. Ja. Minister van? Openbare werken. Ja. Dus heb u op, Behalve als je een nieuw ministerie opent. heb u update voor ons op de brug, Saramaka-kanaal? Ja, dat is ons schedule. Ik ben net bezig de uitnodigingen te printen. Dus je krijgt binnenkort een uitnodiging voor de opening van de brug. Laat me, hou me dat goed hoor, het is 26 of 27 maart. 26 of 27 maart, een van die 2 data. Maar hoe zal dat stukje aansluiting zijn? Want we zien aan bepaalde fabrieken dat het breder is, wanneer u van de brug afkomt. Ja. En dan gaat u in het rechter. Ja, dat is de reden waarom er 2 maanden extra genomen is om dat veilig te maken. Zodat je niet verkeerd rijdt of bang wordt
Precies, dat is de reden waarom die 2 maanden uitstel gekomen is. Ja. Dus 26, 27 of 27 Ja. is de officiële opening? Het is woensdag. Ik weet niet wat woensdag is, 26 of 27. Maar woensdag is de opening. Ja, de officiële opening. Minister, we hebben bijna ieder gehoord, behalve u, erover praten. Het gaat over uw ministerie. Ik zou ruiken naar protocol. En any andere persoon gehoord reageren, want u hebt ook niet horen reageren. Nee, kijk, dat is een uitspraak die je niet te zwaar moet tillen, naar mijn bescheiden mening. Ik gebruik een olie van alle dingen. Krontolie, tonka-olie, alles zit in mijn haar. Ik gebruik dagelijks een olie. Je ziet het niet, het ruikt wel als je mijn hoofd ruikt. Het is een combinatie van alle olies die ik gebruik in mijn hoofd. Dus die uitspraak is een subjectieve uitspraak. Ik bedoel, laat toch geen aandacht daaraan besteden. Het was waarschijnlijk niet zo bedoeld door die meneer. Minister, ten aanzien van Japlus, die werkzaamheden zijn in volle gang werken, dat die aannemer soms bepaalde tijden doorgroeit, soms andere tijden doorgroeit. Zaterdag was de dag wel voor burgers hebben ook wel mogen klagen op de telefoontjes van mensen die agressief zijn, zelf stelden uit. Maar misschien kunt u wat houden. Ja, die duikerconstructie moest vervangen worden. Ik ben persoonlijk geweest. De afspraak is dat normaal 2 weken de situatie afgesloten zou moeten zijn. Maar ik heb vandaag de foto's ontvangen dat de bypass opengemaakt is voor zeker lichtverkeer, dus fietsers en bromfietsers. Voor lichtverkeer, dus auto's, zou dat ook mogelijk moeten zijn. Dus misschien is nu het mogelijk dat je via die bypass dat lichtverkeer wel kan rijden. Dus die 2 weken hebben we geprobeerd terug te brengen naar 1 week vanwege de veiligheid van de werker. Maar als eenmaal de damwannen zijn geheid, 2 weken, dan wordt de weg weer opengesteld. Dus ik weet dat het voor een beetje irritatie zorgt, maar er is geen andere keus. Omdat werken daar bij de oever heel moeilijk is. Net als werken bij Weg naar Zee, wat ik gisteren heb gezegd, is heel moeilijk en heel gevaarlijk als je kleigrond hebt. Dus we vragen een beetje geduld. En binnen 2 weken, als alle damwannen zijn geheid, dan is de weg weer open. En dan zal er weinig storing zijn, want dan gaan we gewoon van onder werken en vanuit de zijkanten. Wat ik nog moet zeggen is, het kan gebeuren dat de machine soms begeeft, dan heb je een vertraging. Het kan gebeuren. Oh, dus die duiker zal eruit gaan? Dus die container? Nee, nog niet. Dus die gaat daarna gebeuren, dan gaat we van onderaan werken. Ja. Want het draait dan meer bij die mensen om die bypass, want daarover zijn dus de Ja. Nee, er zijn nu betonnen platen gezet, dus nu kan je rijden erop. Alleen weet ik, zwaar verkeer gaat zeker geen toestemming krijgen. Maar lichtverkeer, fietsers, bromfietsers kunnen gewoon via de bypass rijden. Auto's, ja. En hoe lang zullen de werkzaamheden daar duren? De aannemer had toen gezegd 75 dagen, nog, dacht ik. Nee, 2 weken is het hij. Ja, dus 10 maart alles aangekomen. Ja, klopt. En dan gaan de werkzaamheden nog een paar weken duren. Maar in elk geval, ergens rond april zou het af moeten zijn. Ja. We hebben te maken met klimaatverandering, minister. Ik heb een ambassadeur gisteren nog gesproken. En ik gaf me informatie dat er worden nog steeds vergunningen gegeven voor bouwprojecten, woningbouwprojecten in het noorden. Is er geen beleid daarover? Nee, niet onder mijn bestuur hoor. Nee. Want die dingen zijn helaas al uitgegeven geworden. Dat is waar. Ik heb vergavelingsvergunning gezien tot in de zee. Dat is jammer. Tot in de zee? Ja, tot in de zee. Dus dat is al lang gebeurd, niet nu. Misschien kun je het vertalen, wat ze daar, dus tot in de zee, van Paramaribo. Dus eigenlijk er is een rode lijn. En de ministers die voor mij zaten en de DC's, die hadden moeten weten dat er een rode lijn bestaat. En daar geen verkavelingsvergunning moesten geven. Helaas is het gebeurd. Daarom zeg ik, we doen een oproep aan de samenleving, laten we dit soort dingen, laten we goede mensen kiezen op de posities, want anders krijg je dit soort vervelende dingen. En weet je wat dat betekent? Voor 1 persoon ga je honderden miljoenen US-dollars moeten investeren in de toekomst. Want vroeg of laat ga je erosie krijgen en dan gaan men gillen. En dat is de issue. Maar deze dingen zijn al gebeurd. Ik kan alleen maar nu onder mijn beleid, heb ik ministeries erop gewaarschuwd om dit soort dingen niet te doen. Het gebeurt af en toe nog steeds, zie ik bij GBB. Maar het is niet mogelijk om te stoppen, want er is toch niet Kijk. een stel van beleid en zeggen van dat kan niet meer. Nee, Het het beleid van ons, zeker in mijn periode, is we hebben zeker geen vergunningen afgegeven daar, verkavelingsvergunningen. Of er gronden zijn uitgegeven, die vraag ga ik niet kunnen beantwoorden, dat gebeurt door GBB. Maar ook de minister weet dat bij
bermen, dijken, oevers er geen vergunning afgegeven mag worden. Maar ik zie dat tot vandaag het gebeurt. Dat ga ik wel zeggen. En ik stuur die brieven om te waarschuwen dat het niet moet gebeuren. Maar het gebeurt toch. Dus wat moet ik doen? Ik weet niet. Maar het algemeen beleid langs de zeekust en zo is zeker bij ons gestopt. Dat mag gewoon niet. Maar wat gebeurd is in het verleden is moeilijk om in te trekken. Vooral als mensen al hebben gebouwd. Je kan het doen, het is een mogelijkheid. Het is veel goedkoper om dat te doen. Om mensen te verplaatsen. Het is veel goedkoper. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Caltrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. No horno blu tambri binu srefi una de westra namang Vaderland Suriname is je vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.kulturu.com for the generation then.